en beveiligd tegen alle onrust. Hoopvol wachten op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd: vrede laat ik u, wil vrede geven. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte. Geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede van de Heer zij altijd met u. En met uw geest. Wij zullen met 4 personen de heilige communie uitreiken. Een zuster zal communie uitreiken hier op het priesterkoor, aan degenen die zich hier op het koor bevinden. En mogen ook vragen dat degenen die in de middengang staan voor het portaal, dat zij zich ook even begeven tot op het koor hiervoor om de heilige communie te ontvangen. Zo komt de middengang vrij en kunnen wij rustig aan de mensen in de kerk de heilige communie uitreiken. De diaken zal de heilige communie uitreiken in het portaal en desgevallend voor de mensen die nog buiten zich bevinden. Voor wat de mensen hier in de kerk verder betreft vragen we dat we eerst de communie zouden uitreiken aan de groep die zich bevindt voor het altaar van onze lieve vrouw van rust. Dat die kant dus rustig blijft zitten, opdat iedereen uit de rij kan schuiven, in de middengang de communie kan ontvangen en terug in de rij schuiven. Mag ik u vragen dat degenen die in de middengang staan voor het portaal, dat zij zich hier op het priesterkoor zouden voegen.
Ja, ik hoor het, ik ben toch op jong. Rote Kerk, je hebt er al water op. Ja. Dat is heel schoon. Dat was een